Namens de regering Curaçao heet ik, de president van Suriname en delegatie welkom op onze Tushi Curaçao. Excellentie, minister-president Gilmar Pisas, mijn vriend, mijn amigo. Hoewel Suriname in 1975 de rechtsorde van het koninkrijk heeft verlaten, nadat wij samen in 1954 de autonomie hebben verkregen, zijn de hechte banden tussen onze landen altijd blijven bestaan. Alhoewel ik pas enkele uren in uw prachtig land, Tushi Curaçao ben ik reeds onder de indruk van alles wat ik gezien heb, gehoord heb over uw land, over de samenleving, maar ook over de goede intenties om als twee landen, als twee volken met elkaar samen te werken. Gelukkig biedt onze constitutionele positie geen belemmeringen om met elkaar handen te wrijven, samen te werken en de mogelijkheden te creëren voor onze bevolking. Daartoe zijn er genoeg mogelijkheden op tal van terreinen, zoals in de visserijsector, toeristische sector, agrarische sector, cultuur en sport, transport ter zee en in de lucht, en in de toekomst waarschijnlijk ook op het gebied van olie en gas. Vandaag staat in het teken van de versterking van de bilaterale samenwerking tussen Suriname en Curaçao, waarin de ondertekening van de raamwerkovereenkomst Partial Scope Agreement centraal staat. Deze overeenkomst opent de deur voor een intensievere samenwerking op het gebied van handel en investeringen. Curaçao is trots om een partner te zijn in deze ontwikkeling. En we zullen ons blijven inzetten om Suriname te ondersteunen. En ik denk dat deze overeenkomst die vandaag getekend is, de basis legt. Het kan verruimd worden en het zal ook verruimd worden. En we gaan er optimaal gebruik van moeten maken. Als overheid, twee overheden, als private sectoren van twee landen, maar ook de samenleving, waarbij ook oproep de diaspora.